Het de ploeg van Sien, hier de kaart, in het e-mailadres nog in aan heel beluisteren. Kopij samelen voor Pieter Roer. Maar eigen werk en leren kunde is er nou een speciale editie van het zak verschijnd. Dat dus Pieter in het centrum van u maakt. Zo. Ik heb niet in de dichtje. Door is die drukking Pieter, maar ik ben heel jong meester onwijzig. Die kon het onder mooi werken, hè. En ik moet in de directie, in de eerste directie, voorlezen. En dat is, ja, dat is Pieter. En het is een Da Capo wel vrienden. Dus dat komt alleen binnen met alles weer even over. Ja, dat is Pieter. Ja, dat is Pieter. Waar helpt je op, maar je jas en pas in de lette nacht bij de politie was? Waar stapt op het trein om naar een maat om te zien en brengt chrysanten mee? Waar leest wat los en vast zit, om wat skruur is, want het verschijnt op een dag? Waar mag het voor in je kosten? En skruur je lekker in je boeken. Wat zei je? Ja, dat is goed. Dit is het officiële eerste noem. Nee, hij was van de voorkant. Van de voorkant. Er is een link. Krijgt hij nou ook nog een winst? De Kane. Nou, dit is niet toch wel. Want ze hebben al zo'n omstandigheden die een, ja, dan hoeft hij net maar het komende noemen te bemoeien. Maar weer, want in die zin wel brieven, want dat wie ik alweer heel leuk en de wereld met teams terug. En dit is het eerste noemen dan, want die jongetje 12 stond, dan ben we maar hier begonnen en het was toen het jongen, voortzetting maar eens zag. En er is, ik loop net zo net voor noemenswest hebben dat ik net maar bemoeid heb. En nou, ik ben werkelijk heel benieuwd. Want hier al hier instellen zelf. Dus dit is ik het eerste nummer wat ik nou, dus dat ik de alle teksten van eerst zie. Dat is heel ongelooflijk. Nou, en er zit een foto in, jongens. Maar, beste redactieleden, ik vind het, ja, dat is natuurlijk, ja, eerste maal en je weet wel, ik gewoon eigenlijk veel nog van dit soort grappen. Maar, het is toch wel heel mooi, denk ik. Dank